Hallo, ik ben Arman van Mediamarkt in Schoten en vandaag gaan we het hebben over de iPhone XS en de XS Max. Als eerste zit er de nieuwe chip in, dat is de A12 Bionic in plaats van de A11. Die is 15% sneller en is 50% zuiniger. Het tweede puntje is dat door de nieuwe processor en de OLED-scherm in samenwerking, dat de batterijverbruik veel minder gaat zijn. Dus je gaat er langer mee kunnen doen. Het derde puntje is, in plaats van 3 GB RAM, komt er 4 GB RAM in. Dat is de werkgeheugen, dat maakt je toestel sneller en efficiënter. De nieuwe iPhone komt in 3 geheugens. 64 GB, 256 GB en nu ook nieuw 512 GB. Dat is een halve tera, dat is dubbel zoveel als de vorige iPhone. Ook de camera is verbeterd op de nieuwe iPhone, daar zit nu slimme HDR in. En nu slimme HDR maakt eigenlijk verschillende foto's en die voegt hij dan achteraf samen in de achtergrond zonder dat u er last van hebt. En dat creëert eigenlijk het perfecte foto voor u. Ook kan u nu achteraf uw blur gaan aanpassen op de achtergrond, het bokeh effect. Dus daar krijgt u meer opties in, kan achteraf aangepast worden en bewerkt worden. De nieuwe iPhones zijn ook waterdicht, dus u kan ze 2 meter onder water houden, maximum een half uurtje, zonder dat er schade komt aan uw toestel. De nieuwe iPhone komt in 2 formaten, de XS en de XS Max. Nu, de XS Max is hetzelfde formaat als de 8 Plus, enkel is het 1,5 scherm, dus geen home button meer. Als laatste puntje is ook de nieuwe iPhone verkrijgbaar in een nieuwe kleur. Buiten de standaard kleuren Space Gray en Zilver komt de nieuwe iPhone ook in het goud. Hebt u nog vragen? Laat ze zeker hierachter in de comments. Vergeet u zeker niet te abonneren en druk op dat belletje voor meer nieuws. Ah, je bent er nog. Ik heb nog 2 video's voor u klaarstaan. Klik hier voor de vorige en hier voor de volgende video.